Tot en met 4 september aanstaande zijn er weer Admiraliteitsdagen. Dokkum is dit weekend de muzikale en maritieme avonturenstad van het noorden. Met optredens van onder andere Direct, Jeroen van der Boom, Birgit Lewis en Danny de Munk. Kijk voor het volledige programma op admiraliteitsdagen.nl. Wij hebben er zin in. En zo te zien Appie en Adje ook. Beleef de Admiraliteitsdagen ook dit jaar bij RTV NOF. De uitzendingen worden mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Damwoude en Dokkum, Kabel Noord en de PTH Groep.